Ik vind het een hele leuke park. Is vol met speeldingen voor, zoals een glijbaan en klimrekken. Ik maak veel gebruik van, vooral in de zomer. Het is leuk om hier te voetballen. De picknick ook. Het is een mooi park, maar zonder dat er niks aan gedaan wordt. Wat, ja, je kan er niet veel aan, je kan niet veel spelen en zo hier. Lijkt me ook niet zo veilig en zo voor de kinderen, niet alleen voor mij. En er moet veel meer dingen worden gedaan hier. Ik vind het gebrande park heel leuk, maar ik kom er niet zo vaak. En als ik er gebruik van maak, klets ik er vaak met mijn vriendinnen en speel ik met ze. Ik ga dus soms picknicken met mijn familie en mijn buren. En ik doe er vaak spelletjes zoals verstoppertje, tikkertje en ook nog commandantje. Ik kom er vaak omdat dat mijn werk is. Ik doe jongerenwerk. En dan kom ik kijken waar de jongeren rondhangen. Dus ik kom er regelmatig. Vooral zit ik hier even lekker rustig te zonnen. Met mijn vrienden op de bankje zitten, even praten. Huiswerk bespreken. Ik ben er altijd in de lente, in de zomer. Zeg maar wanneer het warm is. Ik kom niet zomaar. Als ik wil of zo. Wel misschien om een potje te voetballen met mijn vrienden en zo. Maar anders niet. Ik kom met school als er sportdag is en soms met mijn familie. Eigenlijk kom ik nooit in het park. Heel soms om 5-10 minuutjes om te voetballen in het voetbalveldje. Dan ben ik weer weg. Ik doe er zo'n verstoppertje, tikkertje en maak de kamer nat. Als het mooi weer is, ga ik met de jongens barbecue. Dus gaan we ook lekker barbecue in het park. En we komen vaak in het park om gewoon te ontspannen. Soms zijn mijn vriendinnen er ook en dan ga ik met hen spelen. En dan speel ik gewoon meestal op klimrekken en zo. Ik kom hier meestal met vrienden en af en toe met mijn broertje even een rondje maken. Kijken wat er te doen valt. Maar meestal ben ik hier met vrienden of vriendinnen. Nou, soms ben ik ook tussen de bomen bezig. Want ik hou van dieren en daar ben ik er ook bezig mee aan te zoeken. Het leukste vind ik de skatebaan en een wielenschommel. Een soort die gaat heen en weer. Volgens mij gewoon hier op het bankje. Omdat je zo kijkt naar de kinderen die spelen in het bierenbadje. Dat is wel een leuk uitzicht. De skatebaan. Waarom? Eigenlijk is het om te skaten, maar ik ga erop en eraf. En het is gewoon leuk. Het is hoog. En je kan er veel spelletjes op doen, zoals stickertje of zo. Leukste plek vind ik het hier, omdat ik lekker met water kan spelen. Eigenlijk de stuk hierachter, daar is veel groen, mooie natuur en hier is eigenlijk niks. Het leukste plek in het park vind ik het zwembad, want daar kan je zomers lekker spelen. Het leukste plek in het park is de tennisbaan. Daar kom ik graag om te tennissen in de zomers. Ja, en met mijn vrienden tennissen en zo. Langs de waterkant, maar daar zo. En bij de brug, omdat ik vang soms waterdiertjes en je kan er lekker liggen te zonnen. Ik vind ja, die glijbaan vind ik sowieso leuk, omdat de jongens, dat het heel blij maakt voor de kleinkinderen. Ik vind dit een hele leuke plekje. Dat er water komt in de zomer en dat je heel veel kleine kinderen zien water spelen. Ik vind overal van het park leuk en vooral vind ik het bierenbadje leuk. Want dan kan je lekker elkaar nat spatten, met je vriendinnen lekker nat spetteren en zo.
Ja, ik vind het daarachter wel leuk, daar bij, het, bij de ganzen. Kun je lekker even observeren. Kijk hoe ze zich gedragen. Biologie. Wat ik het minst leuke plek vind, is, is het voetbalveld. Het wordt niet gebruikt, omdat er zitten overal gaten in en zo. Het is ook gevaarlijk om daar te spelen. Het lijkt wel een begraafplaats en ja, daar speel ik nooit. De minste leuke vind ik op het voetbalveld, want ik maak er geen gebruik van. Vooral bij de speeltuin, omdat mensen zitten, soms zitten daar mensen die een beetje dronken zijn op de banken. En dan gooien ze flessen in het zand en zo. En als je daar zit te spelen, kan je je verwonden. Dat vind ik niet erg leuk. Soms is het veilig en soms niet, want dan zijn er soms honden. En ik ben heel erg bang voor honden en ik ben bang dat ze me gaan bijten. Ja, ik vind hem veilig. Het is wel goed, goed verdeeld, dus ik heb er geen probleem mee. Nou, het fietsen, dat vind ik niet zo veilig, want hier zijn heel veel kinderen en mensen. Op dit moment is het niet zo veilig. Niet voor mezelf, want ja, ik durf er nog wel langs te lopen, maar je hebt kinderen van 6, 8 jaar die dit niet durven om hier, want hier zitten meestal zwervers en zo. Je ziet al om je heen, overal bierblikjes liggen hier en zo. En er komen mensen hier roken, dronken lappen. Ja, ook al staat er al een alcoholverbod, maar het helpt niet echt. Ik vind het en niet echt zo veilig, omdat er overal troep is en er zijn gewoon vreemde mensen ook. Ik vind het wel veilig, maar ja, soms ben ik wel bang voor grote honden. Ik zie hier wel dronken mensen, zwervers, die slapen gewoon hier. Ik vind en fietsen is gevaarlijk voor de kleintjes. Voor de jongens is het niet zo gevaarlijk, want ze weten wel waar ze lopen. Maar de kleintjes is wel gevaarlijk voor.